Jumbo. Jumbo. Welcome to Matira. Dat is het allermooiste die wat er is. Het allermooiste wat er is. Ja, je moet het doen omdat het zo compleet anders is van wat je ooit hebt meegemaakt. Je zit eigenlijk in de wereld van de dieren en je ervaart een beetje hoe zij leven. Het is zo anders. Het is echt een ervaring.